Veel orkesten doen ieder jaar mee met de plaatselijke carnavalsoptocht. Zo ook fanfare Sint-Jozef. Zij lopen mee met de grote optocht in Heerlijkheid. Hoeveelste keer loop je mee? Volgens mij de 47e keer. Carnaval 2024, alleen maar water en appels. Ieder jaar de optocht Heerlijkheid, geboren en getogen. Dus dat is routinewerk nu? Het is eigenlijk routinewerk, ja. Ik zal even een korte instructie geven, want ik weet niet wat bij Nieuweinde voor een stokstekens worden gegeven. Het is eigenlijk een traditie, ja. Traditie op Heerlijkheid, dat sowieso de fanfare van Heerlijkheid en van de deelgemeentes of deelwijken van Heerlijkheid meelopen. In dit geval zijn we samen met Nieuweinde. Dan is het voorwaarts, 2, 3, 4, mars en nu. En op nu begin je pas te lopen. Af en toe een ander pakje om de zoveel jaar, hè? Want een pakje kopen voor de fanfare is natuurlijk heel kostbaar. Bij je markeert gaat die stok omhoog en de plaats laat ik hem ze vallen. En de muziek, hoe gaat dat in zijn werk? De dirigent komt straks ook of heeft hij vandaag vrij? De dirigent heeft vrij vandaag. Als iedereen dat op dezelfde manier telt, is het niet moeilijk en dan vertrekken we allemaal op hetzelfde moment. Mensen die bij ons meelopen, die lopen op het algemeen vrij redelijk in de maat. Die zijn geselecteerd daarop? Nou, de meeste zijn muzikanten en muzikanten kunnen over het algemeen wel in de maat lopen. Het is begonnen? Ja, het is begonnen. We zijn net een metertje of 200 hebben gelopen, heerlijk in het zonnetje. Dus nog 8,9 kilometer? Ja, zoiets. Ik ben blij als het 6 uur is. Dan gaan we naar de soep en de broodjes. Ja, maar op het einde, na de optocht moet het op? Allemaal samen zitten, wat drinken, wat eten. Ja, dat doen we altijd, ieder jaar. En waar geniet je nou op zo'n middag het meest van? Ja, dit jaar natuurlijk speciaal omdat mijn zoon prins is, logisch. Maar ook dat we weer met een mooie club bij elkaar zijn. Ja, en het zonnetje natuurlijk. Lekker plezier maken. En blijven marcheren? En een beetje blijven lopen, ja. Dat is altijd goed, hè. Volgens mij moeten jullie beginnen. Ja, is er gefloten, dan gaan we beginnen. Succes! Dankjewel. Hoeveel muziekstuk hebben jullie bij je? We hebben nu een stuk of 4, 5 nummers bij ons. Het hoofdnummer, dat is natuurlijk de Prinsenmars. Dat is de mars van Heerlijkheid van de prins. Die kan ook iedereen meezingen van Heerlijkheid. Die spelen we natuurlijk misschien wel 15 keer tijdens de optocht. Uit je hoofd? Die kunnen we uit het hoofd, ja. Doe eens. Nou. Heb je hem echt even buiten? Ja, oké. Ik ben zelf lid geweest van de fanfare. Ja. Het doet me enorm veel. We zien dat die traditionele fanfare muziek, dat die gewoon nog altijd de optocht meetrekt. Dat hij nog altijd traditioneel op één laatste, bij ons trekt hij als één laatste. Dat ze voor me lopen, ja, dat is schitterend. Schitterend te zien. Mijn vader is 40 jaar onderdirigent nou, inmiddels al. En ik ben hartstikke blij dat ik dit mag doen samen. Ja, dat zijn al meer tonen tegelijk, hè? Zeg, en de embouchure zijn toch goed? Embouchure prima, ja. Af en toe de lippen vochtig houden, hè. Op welke manier? Maakt niet uit. Maar dat lukt aardig, want het is 2,5 uur volhouden. Ja, het zijn bijna 7 kilometer. Door 3 dorpskernen van Heerlen, hè. Nieuweinde, Heksenberg en Heerlijkheid. Starten in Heerlijkheid en eindigen in Heerlijkheid. Ik ben in 1971 lid geworden van deze vereniging als leerling. Ik heb hier mijn opleiding gevolgd. Ik ben meer dan 40 jaar onderdirigent van de club. Het is een traditionele dorpsfanfare. Het is echt een familie. Hè. We hebben een erebestuur, een damescomité en ook de muzikanten. En daar zit gelukkig ook een beetje verjonging in nu. Wat doen jullie daarvoor om die jeugd erbij te houden of te krijgen? Ja, een hele goede vraag. Goed luisteren naar wat ze willen. Vooral vragen of de muziek nog leuk is of misschien willen ze wel andere kleding. Misschien is dit het toekomstige uniform? Nee, dat denk ik niet. Alle af. De optocht duurde voort. In regen en zonneschijn.
Het water werd al gauw ingeruild voor iets anders. Maar halt en markeren op de plaats lijken veel op elkaar. Alleen bij halt breng je de stok schuin boven het hoofd en bij markeren de plaats wordt de stok recht voor je omhoog gebracht. Zijn er nog vragen? Zijn er nog vragen? Misschien moet je een keer oefenen. Niet? Oké, geen oefenen. Het is carnaval en dan komt zich dat niet zo heel nauw.